Ik draag blauw deze kerst. Blauw als stil protest tegen al het kerstgeweld. Het kerstgeweld heeft ook eigenlijk niets meer met het oorspronkelijke idee van kerst te maken, waarin het licht de duisternis overwint. Erger nog, er is eigenlijk helemaal geen duisternis in deze kerst, vandaag de dag. Daarnaast overleed ook ooit mijn moeder op eerste kerstdag, wat ook het feest niet groter maakte of je liefde voor het feest in stand hield. Daarnaast ontmoet ik veel, veel mensen daardoor die ook niks met kerst hadden. En die mensen zijn er ook nog steeds en die zijn er heel veel in deze samenleving. Mensen die gewoon proberen zo rustig mogelijk deze dagen door te komen. Maar je kan het eigenlijk niet ontsnappen. De tv, de radio, de winkels, overal is het. Dus als een stil protest tegen dit kerstlawaai draag ik blauw. En vraag ik mensen die dat ook hebben ook iets blauws te dragen. Zodat we elkaar herkennen en kunnen ondersteunen. En verder blijf ons volgen op Facebook en Twitter. We sturen vele tips over boeken, films en muziek die prachtig zijn, die niets met kerst te maken hebben, maar die ons wel deze dagen doorhelpen. Pas goed op jezelf, heb mooie blauwe dagen.